Het dan zoals bij de Soundmix Show, dan met een hoop. Welcome students HAVO 4. We gaan het hebben over de havenstakingen op Curaçao. We're talking about the strike in the harbor of Curaçao. The strike is een papiamento huelga en dat betekent dat er in de haven werd gestaakt. Dus mensen legden hun werk neer om iets te bereiken. Yeah, they put down their work to achieve something. En een hele beroemde op Curaçao is in 1922. Op Curaçao in 1922 was een hele beroemde havenstaking. Hoe begon die nou? We gaan de tekst doornemen en in een tweede filmpje dan neem ik een aantal vragen. En in die aantal vragen ga ik je doornemen om beter te begrijpen wat er in 2022 nou precies is gebeurd. Ja? Sometimes I'll use English. Soms gebruik ik voor een woord papiamento om het te verduidelijken. Dus we hebben het over een huelga, een staking van 1922. Waar komt die vandaan? Nou, in de decennia na 1900 was de haven van Curaçao, die was toen rond het Schottengat. Ja, een hele grote baai, je hebt de Sint-Anna-baai en dan heb je het Schottengat. Waar nu de raffinaderij zit, was een belangrijke arbeidsplaats. It was even before the oil refinery. Het was een plek, een lugar, in te trabalhar hopi en de obrero. Daar werkten heel veel arbeiders. Ja? In de decennia na 1900, dat betekent dus in de tientallen jaren, in de decades, tens of years after the year 1900. En wat gebeurde er nou? Er was een economische wereldcrisis na 1920. After 1920, there was an economic world crisis. Dus er was een wereldcrisis, wereldwijd, worldwide, going on. En dat had ook gevolgen voor het havenbedrijf, dus het bedrijf dat in de haven van Curaçao werkte, en alle mensen die daar werkten, en de scheepvaartbedrijven. So there were companies there that made ships, that transported goods, companies that arranged the transport of goods, all kinds of companies connected to the harbor. Al de bedrijven die met de haven te maken hadden. Die hadden last van de economische crisis van 1920. Eigenlijk na 1920. Ja? En wat gebeurde er nou in 1922? Ja? De lonen, de wages voor laden en lossen. Dus laden is het laden van een schip. Lossen is het leegmaken van een schip. To empty a ship and to fill a ship. De lonen gingen van 50 naar 40% per uur verlagen. Baha. Ja? Baha is salary. Dus de lonen werden verlaagd. En die werd bekendgemaakt in twee talen, het Papiaments en het Nederlands. En waarom? Tijdens de Eerste Wereldoorlog, they said, the people who worked in the harbor had received too high wages. Gedurende de oorlogsjaren hadden de arbeiders een te hoog loon opgeëist. Ja? En de scheepvaartlijnen, de agentschappen van scheepvaartlijnen, die zeiden nu van, hey, not good, we gave them too much. Now we're going to bring it back again to 40 cents. Want tijdens de Eerste Wereldoorlog hebben we hier een te hoog loon gekregen. Ja. En vergeleken bij timmermannen en metselaars, people in construction, ja, it was too high. Het was te hoog. Daarom moeten we de lonen gaan verlagen. Je begrijpt, een aantal mensen vonden dat niet zo leuk. You understand? A lot of people didn't like that after 1920... Er was een economic world crisis. En begin 1922 de lonen voor laden en lossen werden verlaagd naar 40 cent. En heel veel mensen natuurlijk vonden dat niet zo leuk. Ja? Nou, de hoogte van de lonen van havenarbeiders vonden de bedrijven, de scheepvaartbedrijven niet juist. They didn't think it was correct to pay them this much. Nou, dat gaat natuurlijk niet leuk gevonden worden. En heel veel mensen zijn het daar niet mee eens. De bootwerkers, dus mensen die schepen maakten, maar ook laden en losten. Ja, they did the real work. They worked the boats. They emptied the boats. They filled the boats with goods, with food, with clothing. Ja, die waren daar niet blij mee. We noemen dat ook wel, ze gingen niet akkoord. Ze waren het daar niet mee eens. En onder leiding van Felipe Benito,
Dat was zijn echte naam, was his real name, but his nickname, his shortened name in Curaçao was Felix Shakuto. En ze gingen staken op de werf. So where they made ships. And also what they filled ships and what empty ships van de Koninklijke West-Indische Maildienst. Dus daar werd er gestaakt. Een huelga. Ja, huelga aquí no da un efecto directo. Ding tempo cortico is aquí ta no consequential. It had no consequences, niet direct. Dus er werd gestaakt in 1922, in begin 1922, maar dat had geen effect. Ja, deze staking was rond april, was deze staking. Enkele maanden later, some months later, 80 stakers, weer onder leiding van Felix Shakuto, gingen staken voor het kantoor van de Koninklijke West-Indische Maildienst. Dus deze mensen gingen staken opnieuw op 15 juli, enkele maanden later. En ze gingen ook naar het raadhuis. Dus het raadhuis was in Punda en er zat toen het eilandsbestuur van Curaçao, want het was toen een deel van de Nederlandse Antillen. Ja? Er werd geschreeuwd, ze gingen naar de scheepvaartkantoren en ze gingen daar naar binnen en de stakers waren heel boos en ze sloegen alles kapot. Ja? Nanta Kibra Turcos ding is scheepvaartkantoren, paar scheepvaartkantoren. Nanta destrui Turcos edan, they made everything, destroyed everything over there en ze waren heel erg boos vanwege die loonsverlagingen. En dan stond een gevecht. Ja, dat was een fight over there. En de commissaris van politie werd helemaal elkaar geslagen. In Dutch we say bont en blauw. Dus iemand heeft het helemaal in elkaar geslagen. Ja? En een brigadier, een andere agent, werd verwond in de hals. En een andere inspecteur werd vastgegrepen. En hij werd geschoten. Nang Tira, die police, Tatira. En een vrouw, een Johomber, die werd gedood. She was killed. En het tweede schot trof een man die ook overleed. Dus in totaal werden 2 mensen gedood tijdens deze staking. Ja, 2 mensen werden tijdens deze staking gedood. En je merkt, het gaat natuurlijk helemaal mis. Ja? Dus uiteindelijk was het behoorlijk gewelddadig. It was pretty violent, actually. Ja? Nou, het resultaat, kijk het daar consequentie aan, pa welga aquí. Wat waren de consequenties van deze staking? Er waren 4 doden en 19 gewonden. So 4 people got killed en 19 mensen waren gewond. En Felix Shakuto, de leider van de staking, werd gevangen genomen. Ze kregen ergens tussen de 3,5 jaar en 9 jaar ding prison. Ja, 3 años te 9 años ding prison. En Felix Shakuto kreeg 9 jaar gevangenisstraf voor de staking. En dat is natuurlijk een gevolg op korte termijn, pa termino cortico. Ja, maar op lange termijn was er op Curaçao de allereerste collectieve arbeidsovereenkomst voor de havenarbeiders op het eiland Curaçao. En in this CAO, they put down what was the pension of the workers, what they would get if they would become ill, that they would have a certain amount of vacation time. En before this, hiervoor, had men dus geen CAO. Dus wat Felix Shakuto heeft gedaan, is heel belangrijk geweest, want hij heeft ervoor gezorgd dat er voor de eerste keer een CAO, een collectieve arbeidsovereenkomst, is gekomen op Curaçao. Felix Shakuto moest 9 jaar in de gevangenis zitten en na 1922 is hij voornamelijk vergeten. They forgot about him and what he had meant. Only in the 50s, 60s and later they remembered him and they honored him with a statue in Otrabanda. Ze hebben hem geëerd in Otrabanda met een borstbeeld vlakbij Brionplein. Als je dan naar de gouverneur gaat, het restaurant, dan zie je daar een borstbeeld van Felix Shakuto. Hij kreeg 9 jaar gevangenisstraf, maar voor de Curaçao is het heel belangrijk geweest, ding termino largo, want er was voor de allereerste keer een CAO. Felix Shakuto heeft daar dus voor gezorgd.
Ik hoop dat het een duidelijk filmpje was.